Vastelavondzondag, dat betekent traditiegetrouw de grote internationale vastelavondsoptocht. Ja, daar kent ze wel een heleboel interviews over genoten en Lulo te vertellen wie schoon er is. Maar eigenlijk kent ze gewoon beter zelf kijken wie schoon de vastelavondsoptocht is. Kijk met. En dan, als de wieleman zijn, als die er maar opkomen, dan komt de optocht. Dan wordt officieel die grote optocht geopend met het begin van de openingswagen. Hoe komt de optocht? Zo wie al heel veel jaren Pascal Egge achter het stuur. En het zal Leif nu zijn laatste jaar zijn als ondercomiteelid. Zijn laatste jaar zijn dat er op de openingswagen zit. Ook voor hem. En een warme hand. Pascal, bedankt voor al die jaren troevendienst. Hey, voor Tinnekes en Marotte, hier zitten ze dan. En krachtig, zit er dan af, zit het! Zit het! Zit het! En natuurlijk welkom aan onze hoge gasten hier in Sittard. Slechter waren ze nog nooit. Ze zijn van al geweest. Wieleman waren ze. Vorig jaar waren ze de snaakbelissen. Slechter waren ze nog nooit. De Marotte TV, ook heel actueel en heel dik op de site bezoek. De Marotte TV, geïnteresseerd op televisie. Die geweldig, jij zender zal ik absoluut laten staan. Het masker begraven. Livebeelden van het Zefkemols. Livebeelden van het Truitenconcours. Livebeelden van de Prins. Van de optocht, de nacht van de doodspier. Nummer op, alles wat met zitten met de Vastelavond te maken heeft. Kijk je zien op de Marotte TV. Een ziegenbruidje. De kans. Kiekse feest en die feestwerkjes. In een minuut, Jeske. Het Kronbroodgrapencomité bestaat al een jaar of 600. Is dat dan niet 600? En deze keer steken ze dat, deze traditie, in een minuut, Jeske. En dit heeft als titel, Sittard het een shut-ding derby. Problemen zijn er geweest met de Oostergarage. De donderdagmiddag moest er plaats werden. Deze groep zet verlossen het anders op. Veel zorgen gewoon dat de markt naar de Oostergarage gaat, zodat we de markt vrij hebben voor de leuke dingen. De garage staat toch leeg. De donderdagmarkt. Naar de Oostergarage. Een verdek, nooit meer last van het weer. Geweldig. De auto's waren best ver aan de kraan langs. Heerlijke lumpia's. Ah. 6 dagen, de ganse garage leuk. Moest alleen zorgen dat ze dat niet hebben. En daar kent je de kunsten betonen, daar kent je wat te horen wat je kent, daar kent je horen wat je waard zit. Is van jury, is geselecteerd door buurt van Jonkse Grote Kerk. En geef deze wagen eens een geweldige applaus, want dat hebben die jongens gedaan. Zit er! Zit er! Zit er! Masker, ik ben zo blij, doe dat schon verkleed. Dat is wat mij gaat geven. Masker, masker, kom en zie, masker, masker. Je zult het wel kennen, dat ga je met die met die polsbandjes die overal zo naar binnen maken. Free entry, overal de beste plaatsje vooraan, gratis eten en drinken.
geweldig dan. Dat hou ik nog niet, deze kleur. En dan vanaf de VIP-tribune kunnen ze dan wenken naar het gewone volk. Maken ze zich nu op een merk met de tap toe. Ze zullen ervoor zorgen dat het dan warm blijft. Ze kunnen hem allemaal kapot vallen. Wim is toch zoveel leven op zijn lang bezig. Er zijn shirtjes in. Ik zit op drugsoort en ik heb drugsoort. Applaus. Het is materiaal. IKEA, ja, is bekend. Degene die het eerste pakket ligt, wat wel compleet is, het de hoofdprijs. Kijk even naar de eerlijn van de mander. Pa. En ze gaan erin met het handje en ze gaan erin met het stechelen. Ja, gewoon niks te lachen. Prachtige groep. Jongens, een applaus is terug. Schitterend. Begeleid onder de klanken van André Rieu en talentvolle streekjes zinnig. Wals in deze buurt Rieksweg Zuider zit het her. Een groep van ongeveer 40 dansers voor deze wagen genoemd. Dan zal er eigenlijk het voorbij trekken. Club Hovan. Ze bestaan dit jaar 8 keer 11 jaar. 8 keer 11 jaar het paradepertje, zeggen ze van de Zitterse optocht. In volle galop trekken deze jongveulens, en dat moet ik er uitdrukkelijk bij zeggen, trekken deze jongveulens en het voorbij. Als ze goed doet, kijken ze het voor jongen en minder gooien knarren. Allemaal vol blauw zitters. De jongens van Club Hovan, 8 keer 11 jaar. Ja, Heino, doe je maar eens verleerd, joh. Een slagerfestival zitten, dat is best een goed idee. Dat blijkt wel. Afgegaan. Tolle boel, hè? Ze vragen zich af hoe eigenlijk de sigaar is. Ik zou zeggen, kijk er nog geen van. Dit is weer een van die dingen wat de Zitterse op de soort ruim van is. Je ziet prachtige praalwagens en ook dit is toch weer een prachtig voorbeeld van. We hebben al een aantal gezien vandaag. Wie kunt weer een van de hoogtepunten van de Zitterse optocht. De wagen van de buurt Stevig. Café Sinterklaas, boeten ook weer erop los. En ik denk wel even via de kant dat een applaus op zijn glaasjes.
zit toch de klos in het overrot. Ik dacht nog best nu aan de beurt, nog opgelet. Nou wie ik wou van houden stond, ik nog aan de vet. Wat loopt er nou? Wie dan ook de dat de middenstand dan even niet meer is, maar ook nu dat ik zeg, dat we op Piet de zon laten. Gebeurt doorlopen, dat vindt ze vanzelf. Dan wordt schruis begint te werken is de bos. Tot dat hier liggen, joh. Nee, dat werken de jongens, zitten naar de weg. En dat er dadelijk voor de allereerste keer de berg opkomt. De eerste keer. De jongens van de Prinsengarde maken de weg vrij. De stadsmuntsverband de eerste. Natuurlijk heurt al. De filmie. Zijn de verschillen tussen ons. Dit is niet alleen terug, maar ook voor ons een hoogtepunt. Daar veel zijn ze gebleven. Ze neemt toch al wel veel gewerkt, maar dit is nog een van 10 hoogtepunten uit zijn vriendschap. De grote optocht, de opkomst op de markt, de duizenden lui die opwachten. De duizenden lui die welkom bereiden. De duizenden lui die je begroeten die op de markt. Stiekem achter de wagen kijken, dan zit je dat nog heel gisteren af de zien stond die hier onderweg doorspieren. En ik denk zal het zeker niet gebeuren dat er een dood ligt. En met die schoonbeelden van de grote optocht komt er een einde aan Vastelovens zondag, de grote optocht. Maar ook tevens aan Marotte Televisie voor dit seizoen. Dank voor uw aandacht het afgelopen seizoen voor de vuile filmpjes op de website. En wellicht tot een volgend jaar. Alaaf!